Lieve Niek, eindelijk is het onze dag. Na vorig jaar op het gemeentehuis getrouwd te zijn, dan nu ook onze echte bruiloft. Inmiddels zijn we al heel lang bij elkaar en hebben we elkaar door en door leren kennen. We zijn echt samen volwassen geworden en voor mijn gevoel wordt onze relatie nog iedere dag sterker. Ik kan het me nog goed herinneren hoe het allemaal begon. Jij fietsend over de Bisschop terug van school en ik toeterend naar jou in de bus van werk naar huis. Op het begin moest je nog weinig van me weten, maar ik gaf niet op en toen was daar die eerste kus op de hoek van de Eemlandia. Na een stroef begin zijn we een heel echt team geworden. Als je ziet wat we allemaal hebben meegemaakt, heel veel mooie vakanties en een supermooi huis waar we al 2 jaar in wonen. Ik hou van ons samen. Ik hou ervan dat je altijd een kus wil voordat ik wegga. Ik hou ervan dat we hand in hand in slaap vallen. Ik hou ervan dat je me knuffelt voordat je uit bed stapt. Ik hou ervan dat je me altijd mooi vindt en dat ik volledig mezelf kan zijn bij jou. Ik hou ervan dat we zo verschillend zijn, maar elkaar daardoor ook goed aanvullen. Ik hou van ons mooie huis en van onze lieve familie en vrienden. Ik hou van alles wat wij samen hebben opgebouwd. En bovenal hou ik van jou. Je bent superknap, lief, slim en vooral heel zorgzaam. Ik kan altijd mezelf bij je zijn. En we kunnen veel met elkaar lachen. Jij met je drukke en impulsieve gedrag en ik juist rustig en terughoudend. Dat samen maakt dat wij zo goed bij elkaar passen en elkaar aanvullen. Dat is in de afgelopen 8 jaar wel gebleken. Nu gaan we weer een nieuwe fase in als getrouwd stel. We kijken naar uit wat de toekomst ons gaat brengen. Ik hoop dat wij ook een mooi gezin worden met kinderen. Wij hebben zelf het goede voorbeeld al gehad van onze ouders. Ik weet dat ik niet perfect ben, maar ik zal altijd mijn best doen om je gelukkig te maken. Ik zal je altijd helpen en steunen, ook wanneer het niet makkelijk is. En ik kan niet wachten om de rest van mijn leven met jou te delen. Ik beloof je altijd lief te hebben, te vertrouwen en te respecteren. Ik beloof er altijd voor je te zijn en te steunen in alles wat je doet. Schat, ik hou van jou. Bij vanmiddag. Een beetje genoten van de fotosessie net, van de tuin. Ik zie gelijk alle modieuze kleuren weer van de zomer weer voorbij komen. Echt super mooi. Jullie zien er allemaal mooi uit. Niek en Amber, allebei, maar jullie ook. Wie had dat gedacht 9 jaar geleden? Al woonden jullie in dezelfde buurt. Jullie kwamen elkaar toen niet tegen. Dat je van meisje naar vrouw werd. En toen zag Niek je in één keer wel staan. Kwam die luid toeterend langs. Wat een idioot, dacht Amber toen. Maar gelukkig is die lieve idioot, zit hij nu naast je. Hij deed toch mooi, maar eventjes een romantisch aanzoek 2 jaar geleden op oudjaarsavond. En daar zijn we allemaal getuigen van geweest. En dat was heel bijzonder. Van het een komt het ander en nu zit je hier. Niek Beekhuis, verklaar je hier voor God en zijn gemeente, voor vrienden en familie, dat jij Amber Naomi Beekhuis Koelewijn als je wettige vrouw uit Gods hand aanvaardt en beloof je dat je haar met Gods hulp nooit zult verlaten in goede nog kwade dagen, in rijkdom nog armoede, in gezondheid nog ziekte totdat de dood jullie zal scheiden. En dat je heilig met haar zult leven en haar trouw zult zijn, in alle dingen overeenkomstig het heilige evangelie. Wat is erop jouw antwoord? Ja. Wat is erop jouw antwoord? Ja.